Weet je wat ik zie als ik gedronken heb? Allemaal beestjes. Zoveel beestjes. Het laatste wat ik kreeg had, dat weer dat ijsvogeltje. Dat is deze. Dat is een bijzonder iets. Hij bestaat uit, hij leeft van lieve visjes en zo. En een keer met iemand praat. Die zei wat wij zeker nog eigenlijk zo. Nou, ik zeg, ik word nog een keer een ijsvogeltje. Ja. Maar dan hing je jongen bij de bragen, bij de zwemmer. En een paar weken later daar belde hij me op. Hij zei, dat is hij een beetje in de ruit omvlein. Jongen, ik zei, dit is geweldig. Dat ik hem voort ophalen, ik kwam in een Frieselijn. En dan was eerst een politiebureau. Daar was weer een heel formulier bij. En daar wie in die wist te vallen wat het weer. Want meestal als er komt, dan was eerst in het boekje. Beestjes, beestjes. Blauwe, gele, rode, alles zit erbij. Dus hij staren gewoon dat er iedere keer meer bij kwam. En de mensen die wisten het op laatst hek, die brachten me van alles. Dan hieven ze dat voelen of dat voelen, nou breng maar naar Zeerta. Want die let het wel opzetten. Ik had een keer gewoon, dat we hier wat door, ik ging hier rijden. Toen kwam je een pellietje bam bij de deur met een grauwe waterrad. In een plastic potje. Ik zei, jongens, zus zijn, dat zie je het eerst wel. Ik zei, nee, die hak nog net, maar ik zei, die mij nog nooit bij mij nemen. Wat dan? Nou, ik zei, maar ja, ik zei, bij hem hartstikke zeker. Maar ik zei, om naar huis te gaan, direct de hand goed wassen. Ja, maar laat zie je hem opstappen. Ik zei, ja, wees, laat zie je hem opstappen. Maar zo, dat had ik nooit in natuurlijk. Maar later kwam, die had zie je hem al opstappen. Ik zei, ja, zo, had ik zijn muskettatje inletten. Oh, hé, maar dat is mooi van. Nou, dat is ook een verhaaltje, weet je wel. Zo gaat het gewoon terug. Ja, mijn mooiste. Mijn favoriet eigenlijk, dat mag ik eens even zien. Ja, ze zijn al die schitterend, maar elk dier had zijn mooie. Maar dat is dan mijn favoriet, de visotter. Nou, de stoel eerst even bij. En dan kijken naar bij. Hier is het. Dus hij had al een hele reis maken. Maar mijn broer, die waren naar Polen op reis. En die waren bij zo'n viskwekerij. En daar hadden mensen al wat een hekel aan deze meneer, want daar was geen viskruid. En toen belde de broer me op en die zei, we kunnen vis hadden voor die gerealiseerd. Die hele opstappen, die is kant en klaar. Ik zei, wat kost het? Die zei, 100 gulden. Nou ja, voor die mensen daar een heel prutten, dat weer nog in een gulden tijd. Ik zei, direct meenemen. Wat had ik meer kost? Ik zei, meenemen. Maar ik zei, je weet wel dat het net mij, hè? Ja, maar zijn we pakken wel wat in. Dat je hem heel in kleden pakt en onder in een bus. En dan zitten hier nooit weg eerst.